Joke Hagelen, Eva Jansen en Willy Ruis spelen Kattenstad, een nieuw hoorspel van Yvonne Keurs. Regie, Emiel Kellenaars. De meester is weggegaan. Gegaan is vandaag. Hoe is het gegaan vandaag? Dat interesseert je niet. Laat het zien, Roosje. Die klei. Worden het allemaal katten? Oh ja. Eigenlijk maar één kat. Alleen steeds anders. Die kon ook mooie dingen maken. Ja, ja. Die bloem was mooi. Hij had geen kleur, maar je zag dat hij rood was. En dat huisje, ik mocht het houden van de... Zet het nog vaak onder de lamp, dan schijnt het licht door de raampjes naar binnen. Dan wordt het gezellig. In dat huisje, bedoel ik. Zit mijn dier? Voorzichtig, hij is nog niet af. Als hij klaar is, bewaar ik hem bij de andere boven. Heb je er dan nog meer? Ik heb er zelfs nog een paar van Emmy. Kunt u al zien wat voor kleur hij heeft? Oh, de kleur van klei. Nee. Donkergrijs met witte streepjes. Ze zijn allemaal anders. Helemaal anders. Er zijn het die hun eten laten staan en er zijn het die hun eten stelen. Er zijn vechtersbaas bij. Daar zijn ze allemaal bang voor. Oh ja. Ik maak een kattenstad. Heeft u hem eigenlijk al eten gegeven? Stil. Oh ja, ik vergat het. Heeft u het al gedaan? Zo direct. En die hield niet van katten. En ze maakte ze voor jou? Omdat ik het vroeg, maar van echte katten hield ze niet. Je kan altijd aan iemand zien of hij van katten houdt. Of van mensen. Als ik Emmy vroeg er een voor mij te maken, weet u wat ze dan zei? Weer zo'n rotbeest? Wat heb je eraan? En ze maakte altijd ongelukkige katten met gebroken poten of met een oor eraf. Maar die zijn er ook, vindt u niet? Die zijn er ook, ja. Mijn kattenstad moet een echte stad worden. Met scholen en winkels en straten. Maar er zijn geen auto's, want anders worden ze overreden. Oh ja, ik moet een ziekenhuis hebben. Moet ik ophouden met praten? Nee, je doet er niemand kwaad mee. En voor al die huizen maak ik katten. Ziet er lekker op. En dan boven nog een doos. Emmy heeft die... Ik ga naar boven nog even iets doen. Ga jij maar verder, kind. Als u boven bent, wilt u dan tegelijk... Daar ga ik voor. Nou, nog een staart. Kan een mens hier nou lezen? Oh. Wat zien, die katten? Alsjeblieft, meester. En zeg niet altijd meester. Dat is een titel die zonder mijn naam geen zin heeft. Maar dat begrijp jij niet. Dat zijn katten. Dat zie ik. Ik maak een kattenstad. Dat heb ik je al horen zeggen. Geef mij die katten. Die katten die Emmy gemaakt heeft. Die zijn boven, zal ik even... Nee, blijf hier.
Wanneer maakte Emmy die katten? Niet als u thuis was. Dan ging ze naar boven. Naar u. Tante en ik zaten altijd beneden. Ik geloof niet dat tante dat leuk vond. Soms zei ze... Ze hebben elkaar weer gevonden, of vader en dochter. Dan probeerde ik aardig voor haar te zijn, maar ze wilde niks van me weten. Dat is nu wel veranderd. Je tante is nu veel aardiger voor je. Ja. Waarom eigenlijk? Omdat ze niks anders meer heeft, denk ik. Was Emmy veel bij jou? Ik heb jullie nooit samen gezien. Oh ja. Wij ontbeten samen. Tante was nog niet wakker. Ik maakte het ontbijt voor Emmy klaar. Ik mocht alles doen. Haar schoenen bracht ik weg. Ik wist precies welke ze bedoelde als ze zei die hoge witte. En haar toilettafel poetste ik glimmend. Ze had zoveel flesjes en haar bed mocht ik opmaken. Want niemand kon haar lakens zo goed recht trekken als ik. Dat zei Emmy. En soms mocht ik iets van haar aan. Een hoed. Zet eens op, Roosje, zei ze. Zul je mooi maken. En dan lachte ze. Ze heeft je belachelijk willen maken. En nou is het al genoeg. Goed, meester. En hou op met dat gejengel. Als er iemand om Emmy behoorde te huilen, dan was het je tante. En van haar hoorde je alleen Gods wil geschieden. Gods wil geschieden. Begin jij ook al? Je hoort het natuurlijk de hele dag. En doe wat. Ga verder met die kattenrommel. Ja, ja. Wanneer zag je er nog meer? Emmy? Ja, natuurlijk. 'S middags? Ja. Als tante ging afwassen, bleef ik bij haar. Dat vond ze fijn. Zei ze dat? Nee. Ja, één keer zei ze... Ik ben blij dat jij er nog bent. Ik ben blij. Ga eens verder. Wat deed ze als ze klaar was? Dan ging ze naar boven om haar haar te kammen. Dan ging ik boven aan de trap staan. Dan kon ik alles horen. Als ze de borstel neerlegde, dan gaf dat een geluid. En haar kam gaf weer een heel ander geluid. Zo wist ik precies wat ze deed. Maar als ze de schoenen verwisselde, dan ging ik gauw naar beneden. Want dat deed ze het laatst en dat mocht ze niet zien. Waarom niet? Zou u het leuk vinden als ik bovenaan de trap naar u zat te luisteren? Dan zou u me ook een trap geven. Een trap? Ga verder. Hoe laat kwam ze 's avonds thuis? Vlak voor de winkels dichtgingen. Ik moest altijd hollen. Hollen? Waarvoor? Ik mocht haar boodschappen doen. Niemand kon dat zo goed als ik. Ja, dat zei Emmy. Ze gaf me een lijstje mee, want anders deed ik alles verkeerd. Bonbons en sigaretten voor haar visite. En als ik thuis kwam, gingen we meteen eten. En daarna ging ze bij u boven zitten als ze geen visite had. Dat vond ze fijn. Zei ze dat? Roosje, zei ze. Vanavond weer corvée. Ik moet de oude baas goed stemmen. En dan lachte ze. Ik kon wel zien dat ze het fijn vond. Hou op met dat gelach. Waarom ondervraag je haar? Ach, dat kind. Wat weet zij van Emmy? Wat jou bezield heeft om haar hier in huis te halen? Niet waar zij bij is. Ze is er altijd bij. Ik zal even naar boven gaan om de doos te halen met de katten van Emmy. Voor de meester. Blijf niet te lang weg, kind. Het is boven koud. Ja. En dan mag je direct thee zetten. Niemand die zo goed thee kan zetten als jij. Ze kletst maar over Emmy. Ze kletst maar raak. Ze doet nooit iets uit zichzelf. Ze kletst na of ze kletst terug. Wat probeer je te suggereren? Dat het eerste woord nooit van haar kant komt. Jij kan niet praten. Er zijn mensen... Er was iemand met wie ik wel kon praten. Wie? Emmy. Mijn Emmy? Mijn Emmy. Dat is een andere dan de jouwe. Hoe was ze?
hoe ze was. Ik weet alleen dat ze nu is zoals ik haar hebben wil. Ze kan nog niet lopen. Ze lacht uitsluitend tegen mij. En ze praat tegen me zo als ze sprak op haar 14e, 15e jaar. Het is geen reëel beeld. Het is opgebouwd uit die momenten in haar leven die voor mij belangrijk waren. Maar dat is krankzinnig. Ik wil afronden. Klaarkomen met mijn gedachten. Ik wil vasthouden van vroeger, maar niet om erbij stil te staan. Maar om te gebruiken voor... Oh, de nieuwe taak die God je op de schouders heeft gelegd. Je maakt je er wel gemakkelijk van af. Ik heb niets waar ik me van af kan maken. Er zit me niets dwars zoals bij jou. Wat zit me dwars? Emmy en ik waren in voortdurend conflict. Alles wat ons niet van elkaar beviel, hebben we elkaar gezegd. Ik hoef niet meer te twijfelen. Maar bij jou... Ja, wat nou bij mij? Is dat anders? Jij twijfelt nu nog zo erg aan haar als je dat vroeger deed. Maar ik weet het, er viel geen onvertogen woord tussen jullie, omdat je niets durfde te riskeren. Jij hebt op twee manieren over Emmy gedacht, als aanklager en als verdediger. En dat doe je nog. Maar jij wilt ook klaarkomen met je gedachten. En daarom ondervraag je Roosje. Ik ondervraag niemand. Misschien wil je dat niet weten. Nu praten we. Het is prettig met je te praten. Uiteindelijk hebben we iets met elkaar gemeen. Wij alle drie. Je bedoelt haar toch niet? Jawel. We zitten alle drie in één huis. Mensen die niet van elkaar houden. En die niet van elkaar weg zullen gaan. Jij zal niet weggaan omdat je daarvoor een van je twee theorieën overboord moet gooien. Ik zal niet weggaan. Gewoon. Omdat het mijn plicht is te blijven. En zij is er. Zonder aan blijven of weggaan te denken. En daarom zitten we hier met maar één gemeenschappelijk punt. Emmy, die er niet is. Die er in drievoud is. En daarom hebben we niets gemeenschappelijks. Voor Roosje is het het moeilijkst. Ze heeft nu niets meer om af te luisteren, om te vereren. Om na te doen, vind je niet? Waar jij je toch druk om maakt. Vroeger keek je niet naar daarom. En dan dat dwaze gedoe met die katten. Emmy hield niet van katten. En dat moet Roosje weten. En toch maakt ze een kattenstelt. Waarom? Omdat haar mening niet langer Emmy's mening is. Ik wil iets voor haar doen. Iets geven dat ze graag wil hebben. Een kat. Een echte. We hebben er nooit een gehad. Emmy hield niet van katten. Maar Roosje, als ze al zo blij is met die kleikatten... Wat heb ik met haar te maken? Ze is hier in huis al 15 jaar. Jij hebt haar gehaald. En nu voor het eerst ben ik er blij om. Oh, ben je daar? Heb je ze gevonden? Zitten ze in die doos? Nee, niet de deksel eraf halen. Ik zal water voor je opzetten. Een theeblad voor je klaarmaken. En je moet de theepot op het lichtje zetten, hè? Maar dat weet jij wel. Ja, dat weet jij wel. Jij zet altijd lekkere thee. Niemand die dat zo goed kan als jij. Water, tante? Ja, water. Dit is de doos, meester. Laat zien. Voorzitter, is ze kapot? Ze zijn al kapot. Hier, een poot eraf. En hier een oor. Deze heeft geen staart. Het is allemaal zo. Heeft Emmy die gemaakt? Emmy, ja. Mooi, vindt u niet? Mooi? Heb je ze misschien laten vallen? Nee, meester, ze horen zo. Ja, je hebt ze natuurlijk laten vallen. Hè? Jij laat alles vallen. Hadden ze vaak ruzie? Wie, meester? Emmy en je tante natuurlijk. Waar ging het over? Ik weet het niet, meester. Als ze ruzie hadden, ging ik weg. Waar naartoe? Naar boven, naar de kamer. Of bleef je misschien boven aan de trap staan luisteren? Echt niet, meester. Ik wachtte op mijn kamer tot het voorbij was. Hoe wist jij dat het voorbij was? Dan hoorde ik Emmy de trap opkomen. Als ze haar kamerdeur sloot, ging ik naar beneden. En dan klopte ik. Waarom klopte je?
Je gaat toch altijd zo naar binnen? Ja. Maar als mensen ruzie hebben gehad, kan je niet zomaar binnenkomen lopen. U vraagt steeds wat. Schei ermee uit. Water koopt, hè? Blad staat klaar. Ga maar, maak alles maar in orde. En neem die doos maar mee, kind. Ze is hulpeloos. Zonder mij is ze niks. Ik wil haar iets geven. Weer die snechtkat? Als ze die toch hebben wil. Die wil ze helemaal niet. Ze heeft genoeg aan die kleirommel. Dat zeg je alleen omdat Emmy niet van katten hield. Is dat de reden misschien waarom jij zo'n beest hier moet hebben, hè? Alle vroegere situaties moeten vervangen worden. Maar laten we dan tenminste één situatie handhaven. Laten we ons niet met elkaar bemoeien. En laten we... Wat is dat nou weer voor onzin? Ziet wanneer klopt ze. Ja. Ik heb het blad. Ja, kom maar. Ik zal de deur wel sluiten. Heb je die doos nou weer op dat blad staan? Ik dacht dat ik een kat hoorde. In die doos. Dat is natuurlijk krankzinnig. Toch hoorde ik een kat. Daar, achter de deur. Daar zit de kat. Jij had er dus al een, hè? Met je mooie verhaaltje dat je haar iets wilt geven. Jij had er al een. En ik wil geen kat hier. Wat ga je doen? Ik kan hem die kat nou schelen. Wat gaat hij nu doen? Roosje, ik heb je nog zo gezegd dat je de deur van je kamer dicht moest houden. Dan is hij naar beneden gekomen. En doe dan ook eens één keer wat ik je zeg. Nee, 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 zie je dat nou? Hij heeft hem eruit geschopt, eruit getrapt, eruit geschopt. De meester heeft de doos op de grond laten vallen. Stil maar, kind. Stil maar, we zullen wel iets anders voor je vinden, hè? Zo'n kat kun je toch niet op je kamer houden. Zo'n beest moet kunnen lopen, in huis zijn. Zo'n kat is een hele zorg. En als je met vakantie gaat, dan zit je ermee. Dan moet je ernaar zien. Dan is nog maar de vraag hoe je wil eten. Sommigen verhongeren gewoon als hun baas weg is. Op vakantie is. Maar wij gaan nooit op vakantie. Ik ben er nog nooit uit geweest. Ik zit altijd hier, in dit huis. Soms zou ik het wel uit kunnen schreeuwen, maar niemand luistert. Jij kan luisteren, hè, Roosje? Roosje! Ja, tante. Hoorde je wat ik zei? Jawel, tante. Ik vind dat u gelijk heeft. Als je met vakantie gaat, dan zit je ermee. Ik maak het nou een lapjeskat. Ze zeggen dat dat een gelukskat is. Ik heb niet naar me geluisterd. Ja, jawel, tante. Ik vind dat u gelijk heeft. Ik zal met een naald krasjes op de klei maken. Dat zijn de haartjes. Dat deed Annie ook. Kijk of ik er nog een kan vinden. Oh ja, deze. Mooi is die. Gewoon met een naald is dat gebeurd. Ik ga meteen beginnen. Eerst die kat maken. Nou. Spijt me. Dat had ik niet moeten doen. Nou. Hoor je me? Het spijt me. Van zo net. Maar als je een kat wilt hebben, dan mag je dat natuurlijk. Het zou toch dwaasheid zijn. Zal ik misschien iets voor je halen? Water? Nou, wil je water? Water? Nee. Thee dan? Nee, geen thee. Heeft u een naald, tante? Een naald? Daar. Oh ja, natuurlijk, in de naaidoos. Even pakken. Ik maak een gelukskat, tante.
voorgesteld aan Yvonne Speel. Joke Hagelen, Eva Jansen en Willy Ruijs spelen Kattenstad, een nieuw hoorspel van Yvonne Keurs. Regie, Emiel Kellenijs. De meester is weggegaan. Gegaan is vandaag. Hoe is het gegaan vandaag? Dat interesseert je niet. Laat eens zingen, Roosje. Je klei. Worden het allemaal katten? Oh ja. Eigenlijk maar één kat. Alleen steeds anders. Die kon ook mooie dingen maken. Ja, ja. Die bloem was mooi. Hij had geen kleur, maar je zag dat hij rood was. En dat huisje, ik mocht het houden van de... Zet het nog vaak onder de lamp, dan schijnt het licht door de raampjes naar binnen. Dan wordt het gezellig. In dat huisje, bedoel ik. Zit mijn dier? Voorzichtig, hij is nog niet af. Als hij klaar is, bewaar ik hem bij de andere boven. Heb je er dan nog meer? Ik heb er zelfs nog een paar van Annie. Kunt u al zien wat voor kleur hij heeft? Oh, de kleur van klei. Nee. Donkergrijs met witte streepjes. Ze zijn allemaal anders. Helemaal anders. Er zijn het die hun eten laten staan en er zijn het die hun eten stelen. Er zijn vechtersbaas bij. Daar zijn ze allemaal bang voor. Oh ja. Ik maak een kattenstad. Heeft u hem eigenlijk al eten gegeven? Stil. Oh ja, ik vergat het. Heeft u het al gedaan? Zo direct. En die hield niet van katten. En ze maakte ze voor jou? Omdat ik het vroeg, maar van echte katten hield ze niet. Je kan altijd aan iemand zien of hij van katten houdt. Of van mensen. Als ik Emmy vroeg er een voor mij te maken, weet u wat ze dan zei? Weer zo'n rotbeest? Wat heb je eraan? En ze maakte altijd ongelukkige katten met gebroken poten of met een oor eraf. Maar die zijn er ook, vindt u niet? Die zijn er ook, ja. Mijn kattenstad moet een echte stad worden. Met scholen en winkels en straten. Maar er zijn geen auto's, want anders worden ze overreden. Oh ja, ik moet een ziekenhuis hebben. Moet ik ophouden met praten? Nee, je doet er niemand kwaad mee. En voor al die huizen maak ik katten. Schiet er lekker op. En dan boven nog een doos. En wie heeft die... Ik ga naar boven nog even iets doen. Ga jij maar verder, kind. Als u boven bent, wilt u dan tegelijk... Daar ga ik voor. Nou, nog een staart. Kan een mens hier nou lezen? Oh. Wat zien, die katten? Alsjeblieft, meester. En zeg niet altijd meester. Dat is een titel die zonder mijn naam geen zin heeft. Maar dat begrijp jij niet. Dat zijn katten. Dat zie ik. Ik maak een kattenstad. Dat heb ik je al horen zeggen.
Geef mij die kat eens. Die katten die Emmy gemaakt heeft. Die zijn boven, zal ik even... Nee, blijf hier. Wanneer maakte Emmy die katten? Niet als u thuis was. Dan ging ze naar boven. Naar u. Tante en ik zaten altijd beneden. Ik geloof niet dat tante dat leuk vond. Soms zei ze... Ze hebben elkaar weer gevonden, of vader en dochter. Dan probeerde ik aardig voor haar te zijn, maar ze wilde niks van me weten. Dat is nu wel veranderd. Je tante is nu veel aardiger voor je. Ja. Waarom eigenlijk? Omdat ze niks anders meer heeft, denk ik. Was Emmy veel bij jou? Ik heb jullie nooit samen gezien. Oh ja. Wij ontbeten samen. Tante was nog niet wakker. Ik maakte het ontbijt voor Emmy klaar. Ik mocht alles doen. Haar schoenen bracht ik weg. Ik wist precies welke ze bedoelde als ze zei die hoge witte. En haar toilettafel poetste ik glimmend. Ze had zoveel flesjes en haar bed mocht ik opmaken. Want niemand kon haar lakens zo goed recht trekken als ik. Dat zei Emmy. En soms mocht ik iets van haar aan. Een hoed. Zet eens op, Roosje, zei ze. Zul je mooi maken. En dan lachte ze. Ze heeft je belachelijk willen maken. En nou is het al genoeg. Goed, meester. En hou op met dat gejengel. Als er iemand om Emmy behoorde te huilen, dan was het je tante. En van haar hoorde je alleen Gods wil geschieden. Gods wil geschieden. Begin jij ook al? Je hoort het natuurlijk de hele dag. En doe wat. Ga verder met die kattenrommel. Ja, ja. Wanneer zag je er nog meer? Emmy? Ja, natuurlijk. 'S middags? Ja. Als tante ging afwassen, bleef ik bij haar. Dat vond ze fijn. Zei ze dat? Nee. Ja, één keer zei ze... Ik ben blij dat jij er nog bent. Ik ben blij. Ga eens verder. Wat deed ze als ze klaar was? Dan ging ze naar boven om haar haar te kammen. Dan ging ik boven aan de trap staan en kon ik alles horen. Als ze de borstel neerlegde, dan gaf dat een geluid. En haar kam gaf weer een heel ander geluid. Zo wist ik precies wat ze deed. Maar als ze de schoenen verwisselde, dan ging ik gauw naar beneden. Want dat deed ze het laatst en dat mocht ze niet zien. Waarom niet? Zou u het leuk vinden als ik bovenaan de trap naar u zou te luisteren? Dan zou u me ook een trap geven. Een trap? Ga verder. Hoe laat kwam ze 's avonds thuis? Vlak voor de winkels dichtgingen. Ik moest altijd hollen. Hollen? Waarvoor? Ik mocht haar boodschappen doen. Niemand kon dat zo goed als ik. Ja, dat zei Emmy. Ze gaf me een lijstje mee, want anders deed ik alles verkeerd. Bonbons en sigaretten voor haar visite. En als ik thuis kwam, gingen we meteen eten. En daarna ging ze bij u boven zitten als ze geen visite had. Dat vond ze fijn. Zei ze dat? Roosje, zei ze. Vanavond weer corvée. Ik moet de oude baas goed stemmen. En dan lachte ze. Je kon wel zien dat ze het fijn vond. Hou op met dat gelach. Waarom ondervraag je haar? Ach, dat kind. Wat weet zij van Emmy? Wat jou bezield heeft om haar hier in huis te halen? Niet waar zij bij is. Ze is er altijd bij. Ik zal even naar boven gaan om de doos te halen met de katten van Emmy. Voor de meester. Blijf niet te lang weg, kind. Het is boven koud. Ja. En dan mag je direct thee zetten. Niemand die zo goed thee kan zetten als jij. Ze kletst maar over Emmy. Ze kletst maar raak. Ze doet nooit iets uit zichzelf. Ze kletst na of ze kletst terug. Wat probeer je te suggereren? Dat het eerste woord nooit van haar kant komt. Jij kan niet praten. Er zijn mensen... Er was iemand met wie ik wel kon praten. Wie? Emmy. Mijn Emmy?
Mijn Emmy, dat is een andere dan de jouwe. Hoe was ze? Hoe ze was. Ik weet alleen dat ze nu is zoals ik haar hebben wil. Ze kan nog niet lopen. Ze lacht uitsluitend tegen mij. En ze praat tegen me zo als ze sprak op haar 14e, 15e jaar. Het is geen reëel beeld. Het is opgebouwd uit die momenten in haar leven die voor mij belangrijk waren. Maar dat is krankzinnig. Ik wil afronden. Klaarkomen met mijn gedachten. Ik wil vasthouden van vroeger, maar niet om erbij stil te staan. Maar om te gebruiken voor... De nieuwe taak die God je op de schouders heeft gelegd. Je maakt je daar wel gemakkelijk van af. Ik heb niets waar ik me van af kan maken. Er zit me niets dwars zoals bij jou. Wat zit me dwars? Emmy en ik waren in voortdurend conflict. Alles wat ons niet van elkaar beviel, hebben we elkaar gezegd. Ik hoef niet meer te twijfelen. Maar bij jou... Ja, wat nou bij mij? Is dat anders? Jij twijfelt nu nog zo erg aan haar als je dat vroeger deed. Ik weet het, er viel geen onvertogen woord tussen jullie omdat je niets durfde te riskeren. Jij hebt op twee manieren over Emmy gedacht, als aanklager en als verdediger. En dat doe je nog. Maar jij wilt ook klaarkomen met je gedachten. En daarom ondervraag je Roosje. Ik ondervraag niemand. Misschien wil je dat niet weten. Nu praten we. Het is prettig met je te praten. Uiteindelijk hebben we iets met elkaar gemeen. Wij alle drie. Je bedoelt haar toch niet? Jawel. We zitten alle drie in één huis. Mensen die niet van elkaar houden en die niet van elkaar weg zullen gaan. Jij zal niet weggaan omdat je daarvoor een van je twee theorieën overboord moet gooien. Ik zal niet weggaan, gewoon omdat het mijn plicht is te blijven. En zij is er zonder aan blijven of weggaan te denken. En daarom zitten we hier met maar één gemeenschappelijk punt. Emmy, die er niet is. Die er in drievoud is. En daarom hebben we niets gemeenschappelijks. Voor Roosje is het het moeilijkst. Ze heeft nu niets meer om af te luisteren, om te vereren. Om na te doen, vind je niet? Waar jij je toch druk om maakt. Vroeger keek je niet naar haar om. En dan dat dwaze gedoe met die katten. Emmy hield niet van katten. En dat moet Roosje weten. En toch maakt ze een kattenstel. Waarom? Omdat haar mening niet langer Emmy's mening is. Ik wil iets voor haar doen. Iets geven dat ze graag wil hebben. Een kat. Een echte. We hebben er nooit een gehad. Emmy hield niet van katten. Maar Roosje... Als ze al zo blij is met die kleikatten. Wat heb ik met haar te maken? Ze is hier in huis al 15 jaar. Jij hebt haar gehaald. En nu voor het eerst ben ik er blij om. Oh, ben je daar? Heb je ze gevonden? Zitten ze in die doos? Nee. Niet de deksel eraf halen. Ik zal water voor je opzetten. Het theeblad voor je klaarmaken. En je moet de theepot op het lichtje zetten, hè? Maar dat weet jij wel. Ja, dat weet jij wel. Jij zet altijd lekkere thee. Niemand die dat zo goed kan als jij. Water, tante. Ja, het water. Dit is de doos, meester. Laat zien. Voorzitter, is ze kapot? Ze zijn al kapot. Hier, een poot eraf. En hier een oor. Deze heeft geen staart. Het is allemaal zo. Heeft Emmy die gemaakt? Emmy, ja. Mooi, vindt u niet? Mooi? Heb je ze misschien laten vallen? Nee, meester, ze horen zo. Ja, je hebt ze natuurlijk laten vallen. Hè? Jij laat alles vallen. Hadden ze vaak ruzie? Wie, meester? Emmy en je tante natuurlijk. Waar ging het over? Ik weet het niet, meester. Als ze ruzie hadden, ging ik weg. Waar naartoe? Boven aan de kamer. Of bleef je misschien boven aan de trap staan luisteren? Echt niet, meester. Ik wachtte op mijn kamer tot het voorbij was. Hoe wist jij dat het voorbij was? Dan hoorde ik Emmy de trap opkomen.
Als ze haar kamerdeur sloot, ging ik naar beneden. En dan klopte ik. Waarom klopte je? Je gaat toch altijd zo naar binnen? Ja. Maar als mensen ruzie hebben gehad, kan je niet zomaar binnenkomen lopen. U vraagt steeds wat. Schei ermee uit. Water koopt, hè? Blad staat klaar. Ga maar, maak alles maar in orde. En neem die doos maar mee, Tim. Ze is hulpeloos. Zonder mij is ze niks. Ik wil haar iets geven. Weer die snechtkat? Als ze die toch hebben wil. Die wil ze helemaal niet. Ze heeft genoeg aan die kleirommel. Dat zeg je alleen omdat Emmy niet van katten hield. Is dat de reden misschien waarom jij zo'n beest hier moet hebben, hè? Alle vroegere situaties moeten vervangen worden. Maar laten we dan tenminste één situatie handhaven. Laten we ons niet met elkaar bemoeien. En laten we... Wat is dat nou weer voor onzin? Precies wanneer klopt ze. Ja. Ik heb het blad. Ja, kom maar. Ik zal de deur wel sluiten. Heb je die doos nou weer op dat blad staan? Kat horen? In die doos. Dat is natuurlijk krankzinnig. Toch hoorde ik een kat. Kijk, achter de deur. Daar zit de kat. Jij had er dus al een, hè? Met je mooie verhaaltje dat je haar iets wilt geven. Jij had er al een. En ik wil geen kat hier. Wat ga je doen? Ik kan hem die kat nog schelen. Wat gaat hij nu doen? Roosje, ik heb je nog zo gezegd dat je de deur van je kamer dicht moest houden. Dan is hij naar beneden gekomen. Ik doe dan nog eens één keer wat ik je zeg. Nee, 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 zie je dat nou? Hij heeft hem eruit geschopt, eruit getrapt, eruit geschopt. De meester heeft de doos op de grond laten vallen. Stil maar, kind. Stil maar, we zullen wel iets anders voor je vinden, hè? Zo'n kat kun je toch niet op je kamer houden. Zo'n beest niet kunnen lopen, in huis zijn. Zo'n kat is een hele zorg. En als je met vakantie gaat, dan zit je ermee. Dan moet je ernaar zien. Dan is nog maar de vraag of je wil eten. Sommigen verhongeren gewoon als hun baas weg is. Op vakantie is. Maar wij gaan nooit op vakantie. Ik ben er nog nooit uit geweest. Ik zit altijd hier, in dit huis. Soms zou ik het wel uit kunnen schreeuwen, maar niemand luistert. Jij kan luisteren, hè, Roosje? Roosje! Ja, tante. Hoorde je wat ik zei? Jawel, tante. Ik vind dat u gelijk heeft. Als je met vakantie gaat, dan zit je ermee. Ik maak het nou een lapjeskat. Ze zeggen dat dat een gelukskat is. Je hebt niet naar me geluisterd. Ja, jawel, tante. Ik vind dat u gelijk heeft. Ik zal met een naald krasjes op de klei maken. Dat zijn de haartjes. Dat deed Emmy ook. Kijk of ik er nog een kan vinden. Oh ja, deze. Mooi is die. Gewoon met een naald is dat gebeurd. Ik ga meteen beginnen. Eerst die kat maken. Nou. Spijt me. Dat had ik niet moeten doen. Nou. Hoor je me? Het spijt me. Van zo net. Maar als je een kat wilt hebben, dan mag je dat natuurlijk. Het zou toch dwaasheid zijn. Zal ik misschien iets voor je halen? Water? Nou, wil je water? Water? Nee. Thee dan? Nee, geen thee. Heeft u een naald, tante? Een naald? Daar. Oh ja, natuurlijk, in de naaidoos. Even pakken. Ik maak een
Kattenstad, een hoorspel van Yvonne Quilt,